de bedoeling is dat zij de grote bank ingaan. Dat jullie hun protecten. Dan moet de kluis geopend worden, dat moeten jullie ook doen. Alles wat je daar vindt mag je hebben. Het enige wat moet gebeuren is dat je zodra de kluis open is, je nummer 1 en nummer 2 bij je roept. We doen dan eventjes een dingetje en dan vervolgens is de bedoeling dat jullie ze weer veilig hier afzetten. That's it. Plat gezegd, gewoon erin en eruit. Juist. Oké. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom weer bij een nieuwe GTA 5 onderwereld video op mijn kanaal. Het is even geleden, zodra mijn kantoor af is, ga ik alles uitleggen in de livestream. Jazeker, er komen livestreams aan. En voor nu zou ik zeggen, geniet van de video. It's good to be back. Let's go. Dit is fluit. Wie denk je dan? Goeiedag. Kom maar even binnen, boys. Yes. Dan zeggen ze, zitten jullie voertuigen wel binnen, hè? Voor politie... Ja, goeie. Uitheden, jullie mogen me volgen, hè? Yes. Ik moet even plaatsnemen. Goedemiddag. Hey, goedemiddag. De patroon is er direct hoor. Jullie mogen even plaatsnemen op de bank, boys. Patroon is er direct. Helemaal goed. Goedemiddag, heren. Goedemiddag. Right, top. Hij is er klaar. Perfect. Hey, goedendag heren. Goedemiddag. Goedemiddag. Kijk eens wat een mooie opkomst. Super. Hoe is het met jullie? Ja, gaat schangetjes inderdaad. Gaat lekker. Hoe gaat het met jullie? Ja, nou ja, zaken gaan goed. Druk. Heel erg druk zelfs. Dus, hey, welkom. Sowieso, Raskov. Ja, zeker. Dankjewel. En Alwin, neem ik aan? Yes. Yeah. Smitty? Ik heb Smitje, Stiek en Bjorn meegenomen. Bjorn, die ken ik nog niet. Jij bent Bjorn? Yes, aangenaam. Hey, welkom. Dank je. Hey, voor de mensen die me nou nog niet kennen, ik ben David. Mensen noemen me hier in de stad op een of andere manier vanaf het begin af aan al de Wardog. Nou ja, zoals de mensen mij kennen, ben ik degene die de mooie speelgoed verzorgt in deze stad. Maar ben ik ook degene die best wel vrijgevig is. En wat bij mij gewoon heel belangrijk is, behandel je mij en mijn mensen met respect. Dan kun je datzelfde van mij terug verwachten. Ik heb vandaag ook weer een leuke opdracht voor jullie. En daar vergt veel mensen voor nodig, maar ook vooral de slimheid. Ik ken Alwin ken ik nog wel een beetje. Volgens mij een jaar geleden ongeveer. Zoiets, ja. Ja, hè? Ja. Maar ik weet niet de mensen die je bij je hebt, wat hun allemaal kunnen. Dus Raskov is eigenlijk een beetje mijn vaste groepje die ik best wel veel opdrachten geef. Maar het lijkt me ook wel mooi voor jullie om eens te laten zien wat jullie kunnen. Deze twee boys hier, noem het maar even nummer 1 en nummer 2. Met de zwaardste nummer 1 en daarnaast is nummer 2. De bedoeling is dat zij de grote bank ingaan. Dat jullie hun protecten. Dan moet de kluis geopend worden, dat moeten jullie ook doen. Alles wat je daar vindt mag je hebben. Het enige wat moet gebeuren is dat je zodra de kluis open is, je nummer 1 en nummer 2 bij je roept. We doen dan eventjes een dingetje en dan vervolgens is de bedoeling dat jullie ze weer veilig hier afzetten. That's it. Plat gezegd, gewoon erin en eruit. Ja. Juist. Oké. Telefoonwinkel. Heb je dat niet meer? Ik heb jou toen 2G of zo, 3. Ja, maar je moet de keypad ook hebben. Klopt. Want ik heb vandaag een eiland. Ja, Joey, kan jij dat doen? Ja, inderdaad, even een eiland kan gaan. Ja, Raskov ging wat spullen halen om zometeen samen met ons de grote bank te overvallen en het geld eruit te kapen.
Ik ging een wapen halen in mijn appartement. Bjorn ging een wapen halen in zijn appartement. En dan gingen we richting de grote bank. En is het showtime. Ik en Hans staan naast de bank op het dak. Duidelijk. Die nummer 1 en 2, zijn die met ons meegegaan of zijn die apart? Nee, die zit eentje bij mij in de auto. Eentje bij mij. En eentje inderdaad bij een van mijn collega's. Oké, top. Ik heb wel echt niet veel ammo. Geen stress. Als we dit zo snel mogelijk doen, dan is er geen ammo nodig. Kijk, een schotmelding kunnen we altijd nog wel doen, hè? Dat is misschien ook niet zo'n gek idee als het druk wordt. Klopt inderdaad, zeker. Ik heb 3 keeper taggers op zak. Ik heb de nummer 1 bij me. Ah, top. Kom maar ruik de bank. Ik ren ook vast nou even de grote bank in zonder voertuig te nemen. Duidelijk. Kunnen we trouwens wel op een paar verschillende plekken, want als we naar een paar de bank ingaan, er zijn ook nog een paar mensen die kunnen rondrijden. Als we achter bij een paar winkeltjes of andere plekken binnen een schotmelding maken, dan gaan ze twijfelen wat ze doen. Ik kan in principe elk moment beginnen met hacken. Als je die keyword hebt. Ik heb, denk beter dat je eerst die schotmelding hebt en dan een paar minuutjes wacht. Ja, de politie echt heen gaat. Klopt. Ben jij bijna Sandy, Alan? Bjorn gaat naar Sandy toe, ik zit in grote bank. Oké, okay, ja, ik ben nu bijna bij vliegveld. Geef maar een geel en ik aanhekken. Ja, ze hebben het door, er komt ook een ammo ook in de zware motor. Wat mij betreft kun je een schotenmelding maken, Bjorn. Ik ben nu bij het winkeltje waar je ding, dus dan ga ik nu een schotenmelding maken. Ja, doe maar gewoon heftig hoor. Vrij bijna. Als een melding is gemaakt. Duidelijk, ik ga beginnen met hacken, jongens. Kluis is gehackt, ik ben nu de kluis aan het openmaken. Ja, dak. Die kluis kom ik ook moeilijk doorheen. Ja, deze kan je helemaal niet winnen, want hier ligt wat exclusiefs in, wat we echt niet aan de buitenwereld willen tonen, zeg. Oké. Kun je misschien even vragen wat hun tijd is ongeveer wat ze omhoog hebben? Geef mij een afspraak, ik heb 10 uur. Even kijken, wacht even. Ik moet even dubbelchecken. Zo lang duurt, jongens. Het is een tijd geen probleem, ga je gang. Wel, de bank wordt nu momenteel in de gaten gehouden door ons. Ja, volgens mij... Wacht, we moeten eerst dat andere kluisje in nog. Dus jullie hebben tijd. Daarin staat als het goed is waar die dicht. Kijk, top. Dankjewel, gaan, jongens. Wij komen langzaam weer naar boven lopen met nummer 1 en 2. Is alles safe buiten, jongens? Zeker. Alles is eruit wat we moeten doen. Politie rijdt gewoon een beetje rond. Dus we zijn klaar te gaan. We zijn nog niet klaar. We kunnen niks doen. Bijna klaar. Ik loop nu met nummer 1 en 2.
eerste wat ze moesten pakken is gelukt. Ze zijn nu bezig bij het andere gedeelte. Kan je goed op de USB-stick? Nee, Wesley is geslaagd. Die RSS is nu bij DTMC-terrein. Kan normaal niet, man. Ze zitten twee in Amarok. Ja, hier zijn ze alle vier. Oké, duidelijk, jongens. Hey, wij komen nu naar boven. Ik wil twee sportwagens of één sportwagen waar twee mensen in kunnen. Ik sta met Chiron voor... Ik heb een Sian of een X-Auto. Nee, leuk. Zet ze maar voor de mainboard. Ruin. Ik wacht even op 1 en 2, dan kom ik naar buiten via Sian. Oké, heren, ik wil zo snel mogelijk weg zijn, want dit is heel bewaard. Nee. Kunnen wij nu dat Ruin. Sluiten op, ja of nee? Ja, jullie. Als ze achtervolgen, mogen we meteen bandjes schieten? Nou, nee. Snappen. Gaat ook niemand achtervolgen. Ik ga nog wel van deze omgeving totdat iedereen weg is. Ja, top. Allemaal naar dezelfde plek rijden, dat is eigenlijk een beetje... Yes. Ja. Iedereen is uit de bank. Nummer 1 en 2 zitten in de snelle sportauto. Nou oké, okay. Klopt, dan gaan we, als er geen tijd meer is. Wij rijden net langs Outpeak hier. Als je weet wat hier op staat, jongen, dan heb je 10 seconden stil. Oké, okay, nee, duidelijk. Dan gaan we zo snel mogelijk gewoon de trein op. Iedereen 2 aan 2 wil ik hebben. Goedenavond, zijn we weer. Goedemiddag. Iedereen even aansluiten, 2 aan 2. Oké. Nou, 3, 2, 1. En dan gaan we even met z'n allen naar binnen. Warm is, dus hebben we snel gefixt dan. Kijk, is iedereen door leuk hoor. Hoop ik niet. Is het gelukt? Het is meer dan gelukt, het is niet zo... Right, dankjewel. Is goed. Ja. Wat ben jij ook aan het doen daar, jongen? Okay. Ik schrijf even een... Hoe is het gegaan? Ja, het ging goed, zekers. Zekers. Het ging soepel. Ja? Ja. Ja. Ja, dat was, zijn er nog tegenslagen geweest? Of? Bijna. Het scheelde niet veel. De politie dacht even ons in de weg te zetten, maar die hebben wij te ruimen. Daar ben ik echt blij mee om te horen, jongens. Daar ben ik echt blij mee om te horen. Die, ja, die USB-stick die is heel waardevol voor mij. Als dat in verkeerde handen was gekomen, dan hadden we helaas een ander soort gevecht hier in Zuiderveen gehad. Ja, ik ben blij, man. Ik ben echt top blij. Alwin, top geregeld, jongen. Ik bedoel, want jij had het lied hierin. Ja, klopt. Ik moet eerlijk zeggen dat de meeste lead vanuit hun kwam, hoor. En dat is puur omdat ik, moet een beetje het stof overal vanaf vegen. Dus ze hebben het goed overgenomen, goed opgepakt. Ja, we hebben het allemaal even goed gedaan. Iedereen had zo zijn taak is. Die is door iedereen goed uitgevoerd. Precies. Oké. Okay. In ieder geval heel soepel, dus best wel eens. Hey, luister even, jongens. Ik heb binnenkort nog een opdracht voor jullie. En die opdracht is meer waardevol dan dit fucking USB-stick hier. Ja, normaal gezien heb je alles. Moest er iets niet kloppen, laat gewoon even weten. Ja, is helemaal goed. Komt goed. Dank je. Right, boys. Super bedankt voor het werk, ja. En we spreken elkaar binnenkort, ja. Ja, helemaal goed. Ja, ik heb flink wat gekregen. Ik heb wat wapens, wat munitie gekregen. Dat kunnen we gewoon eerlijk verdelen, lijkt me. Dat komt goed. Nou, dat zou top zijn. Zou ik daar nog even dan een afspraak voor jou in plannen, dat we dan gewoon even alles verdelen? Ja, tuurlijk. Dan laat ik goed. Eerst even alles fixen de gordel en dan regelen wij dat wel even. Komt ja, goed. Helemaal goed. Ga ik doen dan. Oké. Okay. Goed. Hey, boys. Oké. Okay. Was het genoeg, hè? Tot snel. Komt goed. Ja, we lopen nu gaan we ongemakkelijk dezelfde deur. Heel ongemakkelijk, maar ik ga maar rennen. Dus, leuk. Hey, boys. Ciao, ciao. Yo, yo.